Dit is ontstaan dat er op een aanmerkingen weer over het onderhoud van de begraafplaats. En toen hebben wij die de kappen bijna stutsen. En in het verliezen hebben wij hier jij hier omsluit of oorlel hier? Nee, meer. Gasten wij hier? Dan hier drijven. En toen moest er een professioneel iemand komen, omdat er dus meer middelen winnen. En op laatste had de middelen ook op winnen als degene hier te druk. Dat kan best wezen. Maar toen wie het onderhoud skeer te kwaad. En toen hebben wij het weer oppakt. En toen zeiden wij het door, nou moeten wij dit proberen om met vrijwilligers oplossen te kunnen. Wij menen in principe 6 simmers elke week een keer. En het kan een keer voorkomen dat het al je net past, of dat het even een droege periode, dan slaan we ze een week over. Maar van april tot oktober, elke week met het verste ploegje. En is het meen van begraafplak, is dat nog oor zoals thuis menen? Ja, dit is een raar. Dat geldt wel even. Ja, want je zit maar in die monumenten en daar mag je altijd omheen. Maar fijn, we hebben dan Jan erbij en die doet dan, die werkt dat maar zijn tritsje mee en helemaal goed mooi houden. Dus dat is de finishing touch. Dat is het juiste woord. De mensen zijn altijd tevreden, want we krijgen nooit geen klachten en er komen geen reacties. Nou, dan zitten dan door het goed en het viel ook al goed. Maar nou hem even skoft, waar heemt dan zo al oer? Nog alles en nog wat. De gekste dingen en vaak hoe al de verhalen van vroeger, hoe maar dat je wel eens gewoon in het warm. Nou, en dat ken iPad, dat is dus historicus, nou die kan daar mooie verhalen over vertellen. Oh. Ja, maar wij hebben krijgt dat zijn, er zijn heel veel mensen die lezen hier, hè, om die toeren en daar ben ik ook niet cremeerd. Maar er is mij een keer vregen om een jong te vullen in het café. En ze zei, we hebben begrepen dat hier woonden veel mensen die hadden een dubbele naam. Ik zei, een dubbele naam, joh, hebben we door de schuilnamen. Ja. En ze zei, dan woonden we dat nog wel graag eens een keer op een tafel. Hè. Ik denk, bliksem, daar ben ik nog families die leven nog en zo wat heen. Nee, dat doen we net. Nee, maar dan zien ze jou net de familienaam, alleen in de schuilnaam. Ja, maar die familie werd dubbel zo goed met ik het door. Nou ja, als ze het totaal weten, dan maakt het er niet meer uit. Nee, maar je schuilnaam. Nee, ik ben net. Je schuilnaam. Ik zei, en die bleef erbij. Ik kreeg constant een pen en zo scoor ik elke keer weer wat meer. En als het een keer maar begint, dan wordt het steeds interessanter. Want net iedere pen is hetzelfde. We hebben soorten verschillende pennen. Dat vind ik heel mooi. Maar verschillende namen erop. En ja. Hoeveel had je er wel net dan? Ik ga nu 864. En waarom hing je ze bij jou thuis aan een linie? Ja, nou, ik vind het hartstikke mooi om nooit te zien. En het is wel zonde als er in de kosten zitten op te bergen en dat is juist net. En ik kom hier ik haast elke dag, dus ja, ik vind het zo mooi. Zelfhassel tussen de pen. Het is met deze pen is het begonnen. Hier heb ik alle banken, hier hotels. En de rechts achter politieke partijen. Nou, en dit is alles van een oudere deel. Maar nou zie ik al je prijzen achter je of doe je maar een wedstrijd voor pen of zo? Nee, Safie is net met. Ik ga vroeger
atletiek dien. Hutrennen. Nou ja, daar heb ik diverse prijzen mee gewonnen. En dan heb ik een paar masseuze geweest. Nou doe ik het haast niet meer, want ja, dan ben je wel gevoelige hand hebben je constant mee. En dat wil niet meer. Is er wat gebeurd of zo? Of? Ja, toen ik 41 was, toen had ik een beroerte gekregen. Het is wel een hele liedje, maar oor is het net. Maar een oor ziet er niks van. En dat is het belangrijkste. Maar sportmasseren, koe daarna dan echt niet meer? Nou, dat ging wel wat minder. Dat is met hutrennen niks aan. Ik heb het wel opnieuw proberen, maar de kracht ontbreekt. De kracht haast net meer was voor ik dit eerst. Dus toen was het tijd voor een nieuwe hobby? Ja, nou, zo, ja. Nou, zo is het wel. Toen heb ik die pen die ik hier heb eens ophangen. Nou, en op laatst komt er steeds meer bij. En wat vindt jouw man van jouw hobby? Hij ontvangt ze wel en dan wil ze echt wel oorbrengen, maar daar gaat het echt mee op. Hier heb ik het boek en daar schrijf ik al die namen van die pen erin voor controle. Want anders is het mij echt net meer te volgen, nou, welke pen heb ik nu? En dan weet ik, nou, ik heb ze net, al wel. Maar waarom had dat secret? Ja, nou ja, er zijn mensen die vragen wel eens hoeveel pen hast. Nou, dan moet je toch weten hoeveel pen je in totaal hebt. Dus dan heb ik nu 867 pen. Ja. Als de mensen binnen en die hebben pen hoor. Nou, men weet waar ze het heen brengen kunnen.